Het DNA van Friesland wordt vanzelfs met namen vormen door de mensen die te Libië en wenjen. Voor de serie 18 in 2018 maken we verliezen hier opnames van jonge jongens en jonge famkes die doe 13 en 14 jaar worden. In 2018 ben ze 18 en dat is dan de nieuwe volwassen generatie van Friesland. Ik ben Hielke Jellema, ik ben 14, ik ben in Snits met mijn broertje. Ik zit op de International School Almere. Mijn hobby's zijn vliegen, DJ'en, computeren en ik wil letter iets met techniek doen. Dit is mijn broertje, mooi de hoen. Dat is een vriend van hem, Dennis. Dit zijn mijn ouders, Metske en Aletta. Hoi. En een vriend van mij, Darren, dat ik altijd mooi te freerunnen op snoei. De familie Jellema woont in het centrum van Snits. Heid en Mem houden van reizen. Heid Merte is piloot bij de KLM. Hielke vliegt dan ook geregeld met zijn Heid om zo wat te oefenen. Ze plannen een vlucht zodat wij dat ik-maatje kennen. De Whisky Victor Oscar, hè? De WVO. Ja. Nou, die is gewoon waar we op Nijbesjen, maar dat we er 3 uur binnen, dan vliegt er beschikbaar, 60. Dus 172, die favoriete vliegtuig toch? Ja, zeker. Hoe doet Hielke het? Ja, hartstikke goed. Hij is echt een superpiloot. Vind je het mooi werk, Hielke? Ja, ik vind het echt mooi. Maar als het nou wat voor mezelf is, weet ik niet. Ja, dit is play more nice. Zullen we daar even nog in of leren? Derde, 41. Over de ijsbaan, ja. Deze hier ronde? Nee, derde, op Jelder 2. Oké. Zie je Sidesmile of zo. Maar dan heb jij die vliegbuffet in Riebewies, denk ik, of niet? Ja, als ik section ben, mag ik mijn vliegbuffet al hel, ja. Dus ik denk dat ik Jerk het wel inderdaad. Ja. Mooi, zijn we nou beroemd naar Bravo, Hielke? En dan kunnen we die zenden naar zo'n 100 voet. Ja, Bravo die Lloyd. Ja. Derde, hè? Dat is even chat. Ik zal even nou melden. Amsterdam Info, Papa Hotel, Whisky Victor Oscar, returning to Lelystad, request frequency change. Papa Victor Oscar, approved, bye bye. Bye bye. Next nog wat turbulentie voor die vorige, gas dicht en flaren. Linker chill, nou, een stuitje een beetje. Ja. Piloot worden is voor een soort jongens een droom. Hielke groeit er mij op, dus dit beroep leidt vooral aan. Ja, maar het is nog net echt iets. Ik vind altijd je dot iets en dat bleu je het van. En ik wil op zich wel een baan waar ik echt in omheen gekeerd, waar ik misschien zelf echt nooit denken moet om waar ik echt creatieve ideeën moet verzinnen om mijn geld binnen te halen. En net gewoon vliegen. Hielke ging in Snits naar de basisschool. Doe die heel blikken dat hij zware dyslexie heeft. Ik praat vloeiend Fries, Nederlands en Engels. En het had thuis te maken omdat mijn ouders dat op jonge leeftijd goed regeld hebben. Toen ik zoiets weer begon, kon ik Engels leren. En Fries praat natuurlijk thuis. En Nederlands, daar ben je natuurlijk helemaal ondergedompeld qua vrienden. Dus daarom heb ik Nederlands geleerd, Fries leer ik thuis en Engels leer ik op school. Maar vanwege die dyslexie is dat eigenlijk best bijzonder. Dat is eigenlijk best wel moeilijk geweest. Ik heb vroeger nooit squallen, toen nog op legere squallen zie je. Elke dag naar squallen nooit een speciaal iemand aan. Hebben 2 uren elke dag moeten leren. En ja, dat was vroeger best wel moeilijk. Maar ik ben echt heel blij dat ik Engels ken. Want voor internet als ik dingen uitziek, dan zie ik soms uit in Nederlands en dan krijg ik gewoon geen antwoorden. En dan zie ik het uit in Engels en dan is het gewoon hele forums vol. Ja. Dus daar ben ik heel blij met dat ik Engels ken.
Help me even, mijn dyslexie. Wat maakt het dan zo moeilijk om het te lezen? Dat weet ik zelf. Ja, dat weet ik zelf echt niet echt. Maar het is gewoon. Nou, ik ben Spaans. Je shut er nooit en het is. Ja, je snapt het gewoon net. Iedereen vindt het heel logisch, maar je bent gewoon van. Snap ik net. Nee, hè? Nee. Dus het is, ja, oude wijking. Er was ook steeds maar logica, juist in wiskundige dingen. Precies. Ja. Waarvan ik nou weer denk van, ik snap er niks van. Dat Ja, is van mijn taal. Dat is precies zoals normaal gelukkig. Dus dat heb ik op school ook. Dan ben ik van, ja, ik snap er niks van. Dus hij is best wel logisch al hier. Ja, dus ja, taal is net logisch. Taal is al in regels die net kloppen en je kan een regel net volgen. En daarom vind ik wiskunde wel mooi, dat het al je klopt. Snein is de sportieve dag van Hilke. Dan gaat hij maar zijn vriend te freerunnen. Hilke heeft al verschillende bedrijven aan. Een hele jonge ondernemer dus. Wat voor site heeft je voor, Hilke? Het is mijn website, HJ Digital. En wij doen luchtfotografie, luchtbeelden en maak ik filmpjes voor klanten. Doe maar, een echt bedrijf is dit. Oh, een bedrijf. Het is op dit moment nog iets meer een hobby en ik help mensen. En in een groot filmpje doe ik dan wat meer beelden en als stuur ik dan naar sta. Biedt iets bijbaansie. Nou ja, het is wel een verschil, maar dat je vakken vullen bij de Jumbo of... Ja, zeker. Zo gaat dat dus. Maar deze drone maakt het Hilke zo nou en dan opnames voor opdrachtjouwers. Ja, daar is het wij zus maar. Oké, mooi Sjen. Hilke, dit is geen oké-blad. Wat waar is dit van? Het geld? Dat komt van oude projecten. Het is maar om een investering in een project. Want ik deed direct vanuit als ik zei iets kreeg dat ik het geld er wel mooi weer omvertjen. Pas in Squallen maakt Hilke ik een filmpje met de drone. Hij gaat in Almere naar de International School. In deze stad wennet hij ik een grutpad van de wieken. De International School is een bijzondere middelbare squalle. Het is een internationale squalle, dus wij praten hier ook al je Engels in de klasse, behalve dan het vak Nederlands natuurlijk, dan praten we gewoon Nederlands. Verder krijgen we Spaans en Frans en we hebben wiskunde op alle oren niveaus. En waarom heb je voor deze squalle kiezen? Ik heb deze squalle gekozen omdat ik dan, als ik kleed in mijn squalle, weer meer keuzes heb, zeg maar. Dus als ik van deze squalle hou, ken ik eigenlijk nog naar een Nederlands squalle. Zelfs als ik naar een Nederlands squalle tageer, dan is het grotendeels Engels natuurlijk op een universiteit. Ja, maar het weer wel een bewuste keuze om een internationale squalle te doen. Ja, zeker. Ik vind het belangrijk gewoon dat ik een internationale opleiding heb. Dus dan ken ik gewoon naar elke universiteit daar ik letter in wil. Ja, dat internationale, hè? Waar komt dat bij? Dat komt eruit waar dat mijn ouders al een beetje hele protte reizen vroeger, zeg maar. Maar toch in beide ouders eigenlijk Fries. Mijn mem komt uit Sint-Anna-Proch en mijn huid komt uit Sint-Gautum. Maar mijn huid gaat natuurlijk naar alle landen daar en mijn mem voor het werk ook, soms. Nou niet meer, want ze is nou stop met werk, maar vroeger reisde mijn mem ook hele protte. En daardoor is toch een beetje de beslissing maken van ja, ze ben maar te letterlijk internationaal worden en naar Boetelong gaan. En zij die wel een beetje ondersteunen? Ja, ze zijn wel een beetje ondersteunen, maar ik heb nou natuurlijk ook wel de keuze, ik wil in Nederland blijven. Maar dat wil ik zelf denk ik ook net. In de tijd die het oer is, verhiert Hilke hem zo nou en dan als DJ. Die lampen die hier staan, die heb ik van een drive-in show gekregen van Jan Oors, die willen me ophouden. Maar dat kost echt een fortuin en dat, soms krijg ik het zelfs, maar Oors heel goedkoop. Die lamp die daar staat, die kost normaal ook 120 en die heb ik voor 30 gekregen.
Dus mijn ouders die winnen het echt van het financieren, want die vinden dat ik het zelf mag proberen. Natuurlijk betaal je ze later wel de universiteit, maar verder wil ze graag dat ik het zelf financier. Dus al die hobby's, dat financier je al zelf? Ja. Die drone en dit is alle... Mijn drone, mijn laptop, mijn computers, alles uit mijn eigen spaarpot. Ja, want dit programma heet vanzelfs 18 in 2018. Als we dan even zo'n doorkijkje maken in 2016 eerst maar eens, dan zeggen we die weg. Waar is dat ongeveer? Dan zit ik hier ongeveer op het laatste hier. Dus dan kijk ik dat hier voor school. Mooi diploma als het goed is. Spannend hier, maar ik zeg Ja, precies. Nou, dan gaan we nog even een stapje verder. Dan komen we in 2018. Waar ben we dan? Dan als het goed is zit ik op de universiteit. Of ik volg meteen een opleiding naar mijn werk daar. Hing het van wat voor werk ik wil doen natuurlijk. Misschien zit ik in Amerika op de universiteit, maar misschien ook wel in Nederland. Dat ben ik nog net helemaal uit. En welke richting was het dan op? Heeft dat al een beetje bepaald? Ja, ik wil juist een MBA halen, dus dat is voor techniek. En dat ken ik in Amerika, maar dat ken ik wel in Nederland, bij bijvoorbeeld TU Delft. Dus die kant ook een beetje op, gewoon met techniek en computers. Het zou leuk zijn dat Hielke naar een universiteit in het buitenland gaat. Wij van 18 in 2018 horen ik wel van een reisje. Hoe zit dat nou eens met dat Frieske DNA van Hielke? Viel je echt Fries? Ik viel me zeker Fries. In welke opzicht? Nou, omdat beide ouders Fries binnen. En ik hou gewoon van Friesland. Ik vind Friesland echt een heel leuk plakje. Maar verder wil ik letterlijk wel internationaal worden. Maar ik stel mezelf altijd, als mensen zeggen, waar kom je vandaan? Dus is ik altijd Friesland. Net Nederland, maar Friesland. Ik ben Hilda Laagveen, ik ben 13 jaar en woon in Rotsterhouden. Ik zit op het OSG Zevenwolden in Heerenveen. Later wil ik graag kinderarts worden. Pak hem, hè? Pak hem! Goed zo, doe maar! Voor zijn gemaakt. Ja. Was die familie even eens voorstellen? Ja, ja. Dit is mijn heid, Maarten. Ja. En dit is mijn man, Jong. Aaltje. En dit is onze hond, Famke. Die houdt heel erg van eten. Valt helemaal net op. Dit is mijn broer Ronnie. Hey. En dit is mijn zus Marianne. Hilda Laageveen ben het met haar familie in Rotsterhouden, een dorpje in de gemeente de Frieske Marren. Elke dag gaat ze op de fiets naar Squalle. Het is een hele lange rugtedik naar het Heerenveen. Ze zit op de OSG Zevenwolden op de locatie Buitenbaan. Hier zitten alleen nog bij van de onderbouw. Zo is de oergang van de basisschool naar het voortgezet onderwijs net zo groot. Nou, ik doe hem wel zoals jij hem hebt, ja? Hilda zit op het VMBO. We juggen bij de science les. Hier doen ze een praktijkopdracht. Het is de bedoeling dat ze een maquette van een huis maken. Hoe komt het eruit, Sjer? Nou, hier komen nog 2 ramen en hier een deur en dan moeten ze zelf het imaatje. En het is een beetje satienhuis eruit komt, Sjer? Of, Ja, van letter. Wat voor stijl haast je van? Nou, wel strak. Op Squalle maakt het Hilde haar huis van de toekomst. Haar huid en mem, Matten en Aaltje, hebben een project in het grut. Zij bouwen haar eigen huis praktisch zelfs op een mooi plakje, ook in Rotsterhouden.
En Hilda helpt geregeld mee. Nou, dit is uw nieuwe huis. En hier ben we in de keuken. Het is een heel groot huis, hè? Ja, hier komt zo de keuken. En dan erin is hier zo verder. Dan is hier de kelder. Ja. En hier komt de bijkeuken. En wie bouwt dit? Mijn heid. Mijn heid bouwt het helemaal samen. Nou ja, mijn man. En wat is dit voor ruimte? Nou, dit is de kamer. En dit is een speciale houtkachel. Die heb mijn heid ik zelf maken. En dat is de serre. Die hebben we nu in ons oude huis ik. En deze wordt een beetje hetzelfde. We zijn al boven. Waar is die kamer? Ja, nou hier is een kamer. We weten nog net precies van wie die wordt. Omdat mijn zus en ik hem allebei graag hebben. En daarom hebben we daar wat ruzie om. Ah, nou dat kan ik me voorstellen. Dit is gewoon een balzaal. Ja, hij is heel groot. En hoe moet je hem daar nou uitkomen? Ja, nou ik weet het ik net. Ik wil hem heel graag hebben, dus ik vind dat ik hem gewoon maak. En daar rucht hij nu Benjamin Paken beffen, dus Benjamin mooi dichtbij. Hey, en heeft u dat klussen ik van die harde man? Ja, omdat ik help hun heel vaak en ik vind het wel leuk werk. Best een beetje handig in? Jawel. Nou, daar stel ik je dan. Nou, ik hou dingen voor hun beet of ik boor dingen vast of zulke dingen. Dus ik kan wel zeggen straks van als het huis klaar is, hier heb ik al mooi werken. Ja, ik heb de eerste peels in de groenslijn, omdat mijn hij toen in het ziekenhuis lag en toen mocht ik dat doen. Hoi! Er komt Hilda in haar vrije tijd geregeld bij haar tante over de vlier. Vooral om op de Lietse band te passen, want ze is gek op Lietse band. Hoi! Hier. Vind je het leuk op school? Ja. Wat heb je hem dien? Spelling en verkeer en rekenen. Oké. En wat heb je hem ding op school? Boefie. Dat weten we niet. Wil je hem dat vergeten? Oh. Of heb je dit ooit? Ik. En wat was je nou eigenlijk doen? Is er al een idee van? Nou, later wil ik graag kinderarts worden, dus ik wil eerst mijn theoretisch diploma halen en dan 2 jaar HAVO erachteraan wel. Dus was er echt medicijnen studeren dan? Ja, nou ik weet nog net precies, maar ik wil sowieso iets mee ben. En dan in een ziekenhuis werk je bijvoorbeeld? Ja, op de kinderafdeling of... En waarom is dat? Nou, omdat ik pas op bij ben en ik heel volle mij liet ze ben om en dat vind ik gewoon leuk om te doen. Heb je dat altijd al zo? Ja, van nou liet ze van wie ik altijd bij mijn tante, omdat ik dan nog net zelf op hun kon passen, maar dan wie ik altijd al bij hun. En dan kan je zo goed met benen opzitten. Ja. Ja, leuk is dat. Hey, dus dan was je in de zorg. Maar wat loopt hij daar zo om? Want ja, het is liep mij ook wel een zwaar beroep. Ja, nou ik vind het gewoon leuk om mijn oren mensen om te gaan, dus ja, daarom wil ik het graag. Was je eigenlijk letterlijk in Friesland ben je blijven? Ja. Waarom? Nou, omdat ik het gewoon lekker rustig vind en als we bijvoorbeeld een dag naar Amsterdam gaan, dan is er allemaal lawaai en saai en dat. Ik vind dit gewoon lekker als we dan weer thuis vinden. Hoi. Heb je hem de mail van Sneu al gekregen? Nee. Nee, kijk niet. We moeten thuis, toch? Ja, die keer daarna moeten we naar Meppel of zo. Ik heb een microfoontje op, nou. Ga jij maar. Ik? Nee.
Wie? Doe. Ik? Oké. Welke clubs is het? DBP. DBP. En waarom moest je voetballen? Nou ja, heel veel famkes uit het dorp zitten er ook bij. En ze zijn altijd heel leuk wie, dus ik dacht, dan ga ik eerst een keer mij trainen en toen liep me dat heel leuk. Dus kon ik op voetbal. Maar ik zit nog net heel lang op voetbal. En, hoe vies het? Leuk. Met nog wel een beetje leren, maar ja, gewoon het is gezellig en het is leuk wat je wint. Ja, vooral dat hè. En winnen je wel eens? Ja, we binnen eerste maar de beker, maar dat gaat volgende keer weer verder. En nu staan we tweede in de competitie. En ben je fanatiek? Ja, dat wel. Ben je nog niks verlengen, hè? Nee, maar wel iets spelen dan? Ja, eentje. Is het dan net verleden? Nee. De familie Luigenveen hopen dus dat ze haar huis gauw verkeepje, zodat ze ook kennen naar haar nieuwe droomhuis. En Hilda, die kan ik net wachten. Ja, want heeft er zin in om hierheen te gaan? Ja, heel erg, want dan heb ik echt een mooie grote kamer. En er is gewoon volle meer ruimte. Ja, echt wel. En op een heel mooi plakje, hè? Ja. Nou, wat? Nou, we hebben... Ik doe niks. In 2016 gaan we weer naar Rotsterhouwen. En hoop je voor Hilda dat ze haar droomkamer in ruchten heeft.